play op Bikkie, ek zeg en Piet ik. Ik remember me speaking dat hij zo zegt, down op mijn nies, maar nog steeds ik Amelie uit. Dus ik voel me hier, reis ik friet die video, mijn braad die thuis net blikzik. Blikzik, ik ga friet op mijn platte, de lunch of flipzik. Als ik dan maar zo was, dan zeg ik, ja die minen, schat, je laat breed ik. Moet ik die steef van die katten, kan moet ik zo beet, man, een vakken. Moest ik reeds ik wil leven, zo bleven zien, man, op de thuis en dan klim ik die trappen. Als een 1 en een 2 en een 3 en een 4 en een 5 en een 6 en een 7. Blad ik kom in naam, ik gaat zakken, boetak, me naar komt die 8 extension. Tijd deel toen is strip of fiction. Draai om die sabi direction. Moest ik zelfs aan mijn beaters en ik kan niet wachten, de dollars gaat op mijn binken. Eens smiling op kennis verloren. Horen ik ben die blokken met horen. Die zou kort definitie wat ik er in, ik kan trap maar niet, dat is sporen. Ja die bitches wat ik het is plenty. Als je lang toe zak ik heb pinty. Ik het dollars, ik ben naar mijn binken, maar niemand gaat van mij zeggen ik moet spend iets size. Span het goed terug op een was en ik fiets over kracht, maar de fucking express in die game. Ja die net geld op mijn mind, ik is hard op ik en ik is binnen die game om te blij. Laatst jaar toen zei ik mijn waist, mijn tani geweest aan mijn game had ik zei. Ik op het open die kids en ik span in die beats en dan steek door mijn lyrics te spray. Best in die game, Erika raak waarom ik spoeg aan die flames. Als je door moeilijk gaat drive by banana saf ik nou wel ik wil kot sins. Ik het kok wala moet paie wat kruis. Ama my homies ka saam getuig. Ek was ook af van my pad te wanneer I'm telling you brother I'm big on my way. Size, ek en my lyrics dat ek het ek weet die banana die game gaat ek in of wat Amelie dit is wat ek het is relevant doen dit befokken as ek my stem op die.